Leuke shows naar de Friese vlogger. Ik wil deze week even hebben over de taal. Waarom praat ik eerst Fries? Geweldig. Ik kreeg er vorige week een hele fijne reactie. Het komt er eens op Del. Ik kreeg... Oh, ja, wow, zeker. Nee, dat is mooi. Ja, waarom keer in het Fries, hè? Dat is een goede vraag. Nou ja, ik kan die vraag heel kwart beantwoorden. Plaatsjes. Plaatsjes weet ik wel. Ik kan geen wat is het ook? Nederlands? Dat spreek ik niet meer. Ik wou wel even een bakje koffie hebben. Ja. Nou, ik weet dus dat het koffiefilters binnen, maar koffie. Geweldig. Ik ben gewoon een stuk Fries. Al wat wend is om je Fries te spreken, maar hem je beslist net verbreken, want ik hou die op een beel. Krijg je geen Fries? Dan praat ik niet. Hoetebree, en top erop. Waar het net zeggen kan, die flikkert maar lekker op. Hoetebree, en de woordwij, waar dat net zeggen kan, doch net mij. Maar soms denken mensen wel eens dat ik een ben. Ze van, oh, dat is een echte Fries. Ik ga bij Omroep Friesland werken. Maximale gedaan. Ik stop dit interview nu. Oké. Waarom? Nee, ik ga nou uit de camera. Ik wil dat u nu stopt. Ik ga het melden aan uw baas. Geweldig. Ik vind het een rare vraag, weet je wel. Ik praat al Fries sinds ik jou ben. Dan gaat er net zomaar door. Ik bedoel... Ja, ik ben echt een Verhoes of zo. Dus ik ben een vluchteling of zo die daar in Syrië te gaan is en nou Syrisch praten. Maar nee, ik ben gewoon Fries. Ik ben hier altijd al, dus ik verdomme, wat is dit nou? Friesland, do livest! Friesland. Ja, ik had een briefje bij ons vier al even, weet je wel, dan gewoon 40-achtige Fries. Aan de ene kant is ze van, ja, je Nederlands of Engels ik dwang, want ja, er zijn heel veel mensen die spreken die taal. Ja, maar wat de meesten dan vaak vergeten, wordt, wat mensen dan heel vaak, ben je wel een beetje nieuwsgierig, hoe meer mensen die taal spreken, hoe meer concurrentie er is. Het misschien wel beter kennen als die. En in het Fries, ik kan daar ook aan wezen, maar voor Friese vloggers ben er rijst. Doe door het Fries, want du bist op ziek naar subsidie. Doe ziek is een subsidiekraan. Doe stel jij heel bar van de provincie. Wie werk je eruit voor en dan zit er die centen opstrikken. Zo zou maar kennen, ja. Misschien ook wel Fries om je eens even bij te leren. Knarsbien, knoffelig, kneukelhouwer, kooader. Kooader, wat de fuck. Jongens, ik wat vond, jongen. Ik wat je halje terwijl je wij. Geweldig. Nee, de reden dat ik Fries in mijn vlasbroek is gewoon, het is voor mij een soort van uitlaatklep. Ik ben altijd serieus bezig met mijn opdrachten en in de vlog kan ik gewoon alle dingen doen die ik wil. En het tal abonnees is gewoon minder belangrijk dan. Maar hey, ik ga 600 abonnees op dit moment. Ik wil, dat vind ik echt ongelooflijk vol. Dank u wel. Ja. Zo, nou, dit weer het voor deze keer. Ik hoop dat je een fijne dag hast. Tot de volgende keer. Tot de volgende Friese vlogger. Tot de volgende Friese vlog. Hoe is het maar zeggen was. Onkeers. Geweldig. Ja, ik weet het echt wel. Het is geen Fries. Ik praat geen Fries, maar ik praat Friesk.